Ja, we gaan natuurlijk naar vastelovensvereniging De Veldmuis. Ik zie het al aan de kleuren van die pak. Prins Sanger. Fantastisch dat ze hier staat met een heel schoon gezelschap. Vertel even aan de mensen wem ze bus. Hey, ik ben Sanjay Baaldonk. Ik ben geboren in de Markenverriek, maar gewoon al een tijdje in de Plekkenriek en de Merum. En nu ben ik toch weer gevraagd bij De Veldmuis, want ik ben in 2010 al jeugdprins geweest. Dus nu ben ik weer grote prins geworden. Geen 11 jaar, maar 14 jaar later. 15 jaar later, sorry. Waren ze dit een beetje vergeten toen? Ja, ik heb bij de Donderbel heb ik de microfoon gepakt en ik denk dat dat een beetje de doorslag is geweest dat ze mij hebben gevraagd. Dus, maar ja, Waren ze bang dat ze dich toch kwijt zouden raken? misschien wel, ja. Die moeten we snel nog een keer vragen. Ja. Die heeft wel een hele grote scepter, of niet? Ja, een hele grote moes. Wat is een kleintje en nu op die grote vast. Ja. Dus ja, ik vind altijd die muisjes zitten altijd in de bloed bij mij. Ja, natuurlijk. Als ze ergens jeugdprins bus geweest, dan voelt dat toch wel bijzonder. En om dan nog een keer grote prins te mogen werden, of niet? Ja, en vooral vind ik het schoon dat ik dat met mijn neefjes en een goede vriend kan doen. En mijn schoonbroer, die is helaas niet, die is ziek. Dus ja. Stel ze maar eens even voor. Wem staat neven die? Dit is Davy, mijn neefje. Dan heb ik Jamie, een hele goede vriend. En dan heb ik Roy, die heb ik ook net weer de oorvingers gestolen van de Donderbul. Die heeft de zuk nog aan. En dan heb ik nog Kai, dat is mijn schoonbroer, die geeft met mijn oudste zus. Ja, prachtig. En wie doet het gezin eruit? Ik heb 3 kindjes. 2 zitten bij de dansgorde, bij de Donderbul. En dan heb ik nog 1 jong, maar die eet niet zo van de carnaval. Ja. Dat hoeft ook niet. Hè? Nee, maar die andere 2 die zijn wel carnaval en hadden niet. Ja. Ja, fantastisch. Ja, Davy, wie vult dat? Adjudant nu? Geen carnavalist, zeker niet. Maar ja, als een neefje van dich dat kan vragen, dan moet ze zeker met. Dan Dus duist ze dat. ik ben er trots op dat er het is geworden. En ik ben er zeker blij ben dat ik erbij mocht zien. Dus. En tot nu toe wat ze metgemaakt hebt, wie vult dat? Heel slecht. Ja. Heb ze geleden? Zijn een pak hekken, dat kan ik u weer vertellen. Ja, zeker. Nee, maar ook zo met alle men onderheen. Het is echt een heel leuk jaar, heel leuke verenigingen allemaal bijeen. Dus super om met te mogen maken. Ja, maar dat is ook zo schoon, omdat dat was vroeger niet. Iedereen bleef bij zijn eigen vereniging, maar voor zin helemaal gemixt. Het is ene inteelt. En Wim staat neven dich. Ja. Ja, ik ben Jamie en een goeie kameraad van Sanjay. En ja, had me gevraagd en ja, toen dacht ik van, moet wel ja zeggen hoor. Ik kan dat niet weigeren. Ja, eigenlijk niet. Nee. En wie vindt ze het tot nu toe? Ja, dat is geweldig, super. Dat is echt leuk, ja. Wel wat zwaar voor de stem, maar ja. Dat vindt ze nou de vastelovend wel weer terug. Ja. Ja, inderdaad, dat kent ze goed smeren. Kom nog even hier. En dit is? Ja, ik ben Roy Baaldonk. Ik ben Gina-Eitsenef, woonachtig in Romein. Ja, en ik zit normaal eigenlijk bij de Donderbul. Maar ja, dit jaar heeft hij me eens een keer gevraagd. Ik zeg, kom maar. Dan ga ik wel een jurkje weg bij de Donderbul. Maar ik moet wel altijd zeggen, ik heb de Donderbul wel altijd in mijn hart. Dus ik blijf mijn zakjes altijd dragen het hele seizoen. Dus ook al is 3 er af en toe niet zo blij met. Maar 3, sorry. Sorry alvast. Zal zeker goed komen. Ja. Ik heb het zeker goed, dus Allemaal. Ene mengelmoes, ja inderdaad. Ik zeg wel eens laat die tent maar staan op het Munsterplein, want dan kunnen we allemaal bijeen blijven, of niet? Ja, dat is ook gezellig. Ja, nu doen we dat ook allemaal mengen met elkaar. Dus ik vind het superleuk dat we ook de vereniging inderdaad zo veel met elkaar optrekken nu. Dat was vroeger inderdaad, was dat geen minder. Dat was wel gedangers, ja. Ja, dat klopt. Ja. Fantastisch. En wie zit de vastelovend toe? Wat gaat je nog allemaal metmaken? Ja, ik ben eigenlijk niet zo van de plannen. Vandaag tot daar. Ik zie eigenlijk altijd 's morgens wel wat ik kan doen en ja, dan ga ik goed buiten zijn. Ik heb alleen het probleem, ik kan nooit naar huis gaan. En niet stoppen. Ik kan nooit stoppen, nee, maar ja. Ja, daar heb ze adjudanten voor, hè, om dich te brengen en te halen. Ja, Dat chill. Die 2 kunnen wel stoppen, maar ook dit. Zal zeker goed komen. Verzin ons na de vastelovend, dan ben ik benieuwd wie ze eruit is. Tot slot, mannen, Dina spreuk. Ja, 2 keer 1 is ook 11. 2 keer 1 is ook 11. 2 keer 1 is ook 11. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door de horecadiensten van Cox & Co. Happy to serve you sinds 1926.